De speler van de wedstrijd bij ons, Wim Lutter. Nou, vertel eens even hoe het ging. Ja, dat was een zwaar bevochten overwinning. We komen uiteindelijk eerst op 1-0 achter door, vond ik onterecht, handsbal. Voor mij was het geen hand. Uiteindelijk maak je dan vlak voor rust nog de 1-1, gelukkig. En de tweede helft zie je dat we beter uit de kleedkamer komen. Je ziet dat we scherper zijn. En weer ongelukkig in mijn mening kom je op 2-1 achter. Gelukkig maak je in de 70e minuut ongeveer de 2-2. En met een goede invalbeurt van Maria scoren we de 3 en de 4-2 op laatst nog. Ik denk al met al een verdiende overwinning. Ja. Jij was zelf prominent aanwezig, vond ik, gedurende deze wedstrijd. Kun je ze aangeven hoe je zelf je spel gezien hebt? Het was voor de wedstrijd nog twijfelgevallen of ik zou spelen. Ik had heel erg last van mijn enkel, maar in de warming-up ging het goed. En ik speelde en ik ben blij dat ik mijn steentje kon bijdragen. Maar uiteindelijk doen we het met z'n allen. Ja.